jet dat iedereen wat bijnamen heeft. Heeft ook een bijnaam? Ja, mijn bijnaam is Jubby. Hoe het ontstaan is, weet ik niet, maar in één keer zijn je Jubby. Dus ja, dat is blijven hingen. Mijn volledige bijnamen plus mijn eigen namen. Sven, Bakker, Bagel B. Booster, BMI, Bolhuis, Bomber, Beerboeloe, Blakke Koning Junior, Bolle Bierbeulig, Bulder, Bakje Bubba, Buizen, Koning Junior, Boksbal, B13 zonder B12 en een bietje betijd. Dat wie hem. Ja, die van mij is Jutse. We hebben Lars daarachter in het hoekje zitten. Die had ooit een keer schijnen bij Jutse. Ik ben normaal met Jurre. Nou ja, Jutse, nou ja, daar is mijn begang. Het komt wel vaak voor dat als ik een per bekers ga, dat ik dan heel vaak pisje maak. Ik ga het opdienen, ik ga het krieken en ja, dat is mijn blauw, dat draag je dan maar. Maar ik ben er stiekem wel een beetje trots op. Hier op het shirt ziet criminelers, maar dat heeft wel een oorbetekenis. Ik ben betrokken geweest bij de shirtpartij Boerenprotest, shirtpartij in Heerenveen. Ik ben een van de 3 boeren die ze oppakt toen het hier. Toen kwam ik weer waarom en ik kwam hier in de keten. Iemand begon me hier een keer crimineel te nemen. En ik heet zelfs Niels, dus ja, dan is het criminelers. Voor een hele lange tijd is dat een Jelmer filmpje geweest. Omdat ik graag in deze skateploeg video's laten mij. Maar laatste tijd maak ik mijn zusje, die maakt het altijd video's, zo ik me niet in elkaar prak. Dus de jongens vinden het ook leuk om mij op dit stuit Jelmer prakje te nemen. Dit kwam toch een PlayStation party in de coronatijd. Nou, ik had toen nog een jong zusje en die nam me altijd Owie. Zoudwaan had een man in de PlayStation party had dat oornamen. Zij had ik nou Owie. En hoe binnen je op die bijnamen komen? Het is voor mij een beetje gewoon, maar de tiert is een beetje uit mij kwam. Ja, die doet er wat en dan is er een mooie bijnaam voor je aan.